De regering is doorgekomen, de regering De Rupo, die heel wat maatregelen op ons afvuurt, wat ook implicaties heeft voor de groep Tectum. Veel Limburgse bedrijfsleiders zitten met vragen over de nieuwe maatregelen die eraan komen dit jaar. Bij dakbedrijf Tectum in Genk maken de zaakvoerders zich duidelijk zorgen. Zeker gelijk er nu actualiteit in het vooruitzicht is in verband met de bedrijfswagens, zullen wij een van de volgende dagen en weken opnieuw samenzitten over die problematiek eigenlijk, hoe we dat het best kunnen aanpakken en ook naar administratie toe. Het opleveringsdomein, is dat al opgeleverd? Ook bij IT-bedrijf Serso in Bilze leeft de problematiek rond de bedrijfswagens. We hebben een wagenpark van 12 wagens. Ook daar krijgen we van ons personeel heel wat vragen. En dan stellen wij die vragen ook door aan SD Works, waar dan we eigenlijk een heel gefundeerd antwoord krijgen. En dan ook onze mensen kunnen inlichten van de nieuwigheden die in te wachten staat. Maar het kan ook goed nieuws zijn. Wat ik wel denk is naar de voordelen toe van de eerste, tweede, derde, misschien zelfs vierde werknemer staat er wel wat op til. Nog niet zozeer in 2012, maar zeker in 2013. Ja. Dat de RSZ-vermindering daar wel aanzienlijk gaat worden. Dus daar heb ik al teksten gelezen dat het een aanzienlijke vermindering is voor uw eerste, tweede, derde en misschien zelfs vierde werknemer. Dus op dat vlak is dat wel eigenlijk goed nieuws. Een kleine KMO toch ook nog iets positiefs. De nieuwe regering zorgt duidelijk voor onzekerheid. Daarom wordt de rol van het loonsecretariaat een stuk groter. De regering is nu pas gevormd. Er zijn nog veel onduidelijkheden van wat heeft echt betrekking op ons. Wat is betrekking in het algemeen in de grotere bedrijven. En dan is het toch wel fijn dat je toch wel directe informatie van SD Works krijgt. Ongeacht dat je het zelf gaat vragen, ze gaan nu dadelijk de nieuwigheden al meedelen. Peter heeft samen met zijn zakenpartner Walter als jong bedrijf fors geïnvesteerd de laatste maanden. En daarom is een goede begeleiding cruciaal. Omdat je toch een jong KMO bent, kom je toch telkens tot bepaalde vragen waar je niet direct een antwoord op hebt. En dan is het natuurlijk fijn als je naar je sociaal secretariaat even inlichtingen kan inwinnen in verband met de nieuwe werknemer, die monenaangifte, alles wat met de lonen en de betalingen te maken heeft. En dat is toch wel interessant dat je toch altijd een betrouwbaar persoon op kan terugvallen met uw vragen waar u zelf het ongewisse verkeert. SD Works wil naast de pure loonberekening de bedrijven bijstaan met raad en daad. De nieuwe wetgevingen worden op de voet gevolgd. Als je kijkt naar de reglementeringen van De Rupo, dus wat op ons afkomen, zijn er toch heel wat thema's zoals einde loopbaan. Waar heel wat veranderingen naartoe komen. Mensen die onzekerheid hebben, kan ik op rugpensioen gaan of niet. En op andere vlakken zijn er ook bijvoorbeeld de opzegtermijnen en de vakantierechten van de werknemers die gaan veranderen in de komende periodes. Dus er zijn heel wat thema's waar we eigenlijk via sessies brandend actueel noemen we dat dan, onze werkgevers kort op de bal op de hoogte houden. Plus we hebben ook een website opgericht die heel actueel is met de laatste nieuwtjes wat betreft deze belangrijke personeelsthema's. Bouwbedrijf Edibo uit Lommel onderhoudt een goede relatie met haar loonsecretariaat om kort op de bal te spelen. Wij werken met SD Works samen op het vlak van loonsverwerking, op het vlak van juridieke ondersteuning, maar ook op het vlak van nieuwe inschrijvers, kandidaten die moeten outplacement krijgen. Dus daar gaan wij ook SD Works voor inschakelen. Ja, in dit rapportje zie je dus de loonkost en het ziekteverzuim voor jullie firma, voor Edibo, over de kwartalen heen. En dus heb je eigenlijk een vergelijkingsbasis waarin je een bepaalde evolutie kan zien. En dat eigenlijk zowel voor arbeiders als voor bedienden, als ook voor eigenlijk de totale firma. Bovendien komen de sociale verkiezingen er dit jaar ook nog bij. En ook daar hebben wij voor 80% de uitvoering in handen van SD Works gelegd. Ja. Dus wij gaan ons daar maximaal in ondersteunen, omdat het voor ons de tweede keer is dat wij sociale verkiezingen gaan meemaken binnen ons bedrijf. En ook daarin de maximale ondersteuning en ook de nodige professionaliteit willen aan de boord leggen samen met SD Works. Ja. Een modern loonsecretariaat helpt de bedrijven dus op verschillende vlakken.
bijvoorbeeld alternatieve verloningen, waar dat wij met SD Works kunnen uitkijken naar bijvoorbeeld een bepaald project dat we onze mensen op een creatieve wijze kunnen belonen. En met een bonussysteem of met andere zaken, dat is voor ons ook een enorme toegevoegde waarde. Zij doen niet enkel de loonberekeningen en de daarbij horende loonadministratie, maar zij bieden ook ondersteuning in het volledige personeelsbeleid. Daarmee bedoel ik onder andere adviezen in verband met de subsidiëring, optimalisatie van het loonbeleid, functieomschrijvingen, klassificaties. Er worden opleidingen gegeven over sociaal-juridische actualiteiten. Wij trachten ervoor te zorgen dat de onderneming, de KMO eigenlijk, groeit door goed gepast advies te geven op verschillende vlakken. En dat kan gaan op vlak van subsidies, waar wij de nodige optimalisaties kunnen doorvoeren. Dat kan gaan over optimalisering van verloning. Maar dat kan ook zijn wanneer firma's in problemen zitten wat betreft personeel, dat wij de juiste man op de juiste plaats gaan zetten. Of dat kan zijn dat wij firma's begeleiden op vlak van het uitbouwen van een goed personeelsbeleid, gaande van missie, strategie, tot functiebeschrijvingen, een fatsoenlijk evaluatiesysteem, waarbij er eigenlijk een deftig beleid ligt voor de toekomst, voor het bedrijf en voor de mensen die erin te werk gesteld worden.